studeerde net voor de vaste lovend. Heb een slechte review geschreven van de ovens. Dat was een meesterwerk van een slecht plan als je me nou. Want die in de keukenstong was mijn eigen vrouw. Plan of geen plan, hier het niet zoals gedacht. Geen nood aan de man, plan V is even bedacht. Dus mijn excuus is plan B, plan B, plan vastelovend. Plan van geen agenda en schema, van eigen speurtje dag. Want vierste is het thema vanaf plan V en hier vandaag. Plan V, plan V, plan vastelovend. Heb ik voor 4 dagen routine afgematcht. Want in dit plan wordt schurken stellen uitgesteld. Halverwege die dag dacht ik moet mijn schat opvleuren. Toen ze aangekomen ging ik in haar dagboek speuren. Ik heb toch gelezen dat ze meer privacy zou willen. Dus krijg ik mijn eigen plan, de kroeg in chillen. Plan of geen plan, giert het niet zoals gedacht. Geen nood aan de man, plan V is even bedacht. Dus mijn excuus is plan V, plan V, plan vastelovend. Plan van geen agenda en schema, van eigen speurtje dag. Want vierste is het thema vanaf plan V en hier vandaag. Plan V, plan V, plan vastelovend. Heb ik voor 4 dagen routine afgematcht. Want in dit plan wordt schurken stellen uitgesteld. Ook al mislukt plan A, B of C. Maar wat wel succesvol is, dat is plan B. Dus mijn excuus is plan V, plan V, plan V.